Hey Guido, dit is Sefke Mols? Dat is in elk geval de verbeelding van Sefke Mols. Ja. Maar als je goed kijkt, zie je ook nog dat het beeld van Jo Erens ertussen zit. Ja. Want toch heet de voorstelling over. Sefke Mols en Jo Erens. Ja, en Jo Erens. Ja. Nee, dat zeg ik niet helemaal goed. Eigenlijk gaat het over een kwantumfysicus die aan lage wal geraakt is. En die meent in die identiteit van dat Sittardse icoon Sefke Mols het geluk te brengen. En of hem dat lukt, dat is de vraag. Ja. Ik had het geschreven, maar ik heb het niet zo goed kunnen uitleggen als Guido. Die is dan ook de regisseur. En de kwantumfysicus is hij toch, hè? Ja, dat is Nico de Vries. En er staat nog Katrien, die heeft de zaak vormgegeven. Ja. In het Sittard? Ja, de helft, hè. Mijn pap en mijn mam. De pap en de mam. En in het vloeiend Maastricht. Ja, dat Maastricht. Want ik ben eigenlijk van Maastricht. Maar mijn pap en mijn mam zien wel Sittard. In de voorstelling. En kost ik Sefke Mols? Ik had er wel eens van gehuurd. Ik had het leedje wel eens gehuurd. En ik had me niet zo afgevraagd bij Sefke Mols kwam, maar ik kost het leedje wel. Een dialectvoorstelling, een oor ongeveer? Een oor, 5 minuten zo gaat, ja. Moet eigenlijk iedereen gezien hebben, hè? Die eerlijk gezegd, ik denk, als het vandaag wat zich allemaal in Limburg speelt, hè, en de vraag over wat is nou Limburg, wat is de Limburgse identiteit, nou, daar spelen we met in deze voorstelling. Wanneer te zien? Het is te zien op voorlopig op 5, 6 en 7 november, maar we hopen natuurlijk dat we daar volgend jaar zomer hier Limburg mee door kunnen In Sittard, hè? De showbrug van Sittard. No te zien in Sittard, maar ja, volgend jaar de ganse wereld. Ja. Dat is het. Je moet weer gewoon repeteren, want het gaat nog maar 1,5 uur. Ja, Succes! gaan doen. Yo! Zo, hè.